Vanuit het Instituut voor Rechtenstudies doen eigenlijk alle tweedejaars een onderzoek in de loop van een hele tweede studiejaar met opdrachten uit het werkveld. En dan doen ze eigenlijk vanuit zowel hbo-rechten als van sociaal-juridische dienstverlening doen ze allerlei vraagstukken. Maar het heeft altijd ergens een juridische invalshoek en dan gaan ze met elkaar eigenlijk een maatschappelijk probleem oplossen. Het onderzoeksproces speelt een grote rol, hoe je dat aanpakt, maar dat studenten ook doorhebben dat wat ik doe heeft ook impact in de samenleving. Wij kregen een opdracht en dat hebben we eigenlijk gezegd van oké, leuk dat de opdrachtgever dit wil, maar wij pakken het anders aan. Die vrijheid heb je ook. En hebben we eigenlijk zelf een opdracht gemaakt van oké, wat wij willen gaan doen. Wij willen heel kleinschalig beginnen, dus we hebben echt onderzocht hoe het gaat met gezonde voeding in basisscholen. En dat hebben we eigenlijk gezamenlijk als groep onderzocht. We hadden een opdracht en ze hebben gezegd we vinden deze opdracht eigenlijk voor ons niet interessant genoeg, maar het thema voedsel spreekt ons enorm aan. Dus mogen wij zelf een accent leggen? Nou, dat hebben ze voortreffelijk gedaan. En daarmee hebben ze ook direct aangetoond, we zijn proactief. We willen zelf richting geven aan het onderzoek dat we doen, omdat we dan ook veel gemotiveerder zijn. Nou, dat is absoluut gebleken. Ze hebben enorm aan het netwerk gesleurd. Dat vind ik ook altijd mooi. Dat ze hun eigen netwerk op leren bouwen. Nou, waar zijn kinderen op een basisschool en BSO? En daarom hebben wij een interview afgenomen bij een BSO. Om te kijken van hoe zijn ze daar al bij bezig met voeding? Wat voor kijk hebben ze daarop? En wat leren ze de leerlingen eigenlijk over gezonde voeding? Om een beeld te krijgen van hoe erg dit onderwerp nou leeft in de gemeente. We hebben een hele fijne groepsdynamiek gehad, dus alles was bespreekbaar. Ik ben ook aan het einde achtergekomen dat mijn ideeën ertoe doen en dat die ook heel belangrijk zijn om jouw ideeën, ook al ben je een beetje een terughoudend persoon, om toch je ideeën toch naar voren te brengen. Ja, het was een lange weg. We zijn natuurlijk 9 maanden mee bezig geweest. Maar hetgeen wat we uiteindelijk van op papier hebben gezet, daar zijn we best wel trots op. En ik hoop ook dat de groep die na ons komt hier ook gewoon verder mee kan. Een rapport, prima, maar je moet het niet wegleggen in een la. Je moet er verder mee. En dat is wat we hier in de innovatiewerkplaats Westerkwartier ook graag willen doen. In samenwerking met de gemeente, in samenwerking met de Hanze. Als we kijken naar wat een flexibel project nou echt bijzonder maakt, is eigenlijk omdat het... Het is een echt maatschappelijk probleem. Dus het is niet iets wat je in de leerboeken krijgt. Een casus bijvoorbeeld wat je in een klaslokaal krijgt. Het is een echt maatschappelijk probleem waar je echt aan moet gaan werken. Waar je echt verantwoordelijkheden voor hebt. Ja, dat is wel. Ik vind dat wel heel erg leuk. Het bereidt je een beetje voor. Op de toekomst eigenlijk. Bereid je voor op de toekomst. Hoe het straks in de echte wereld eigenlijk gaat.